Hallo lieve mensen, daar ben ik weer. Joey Dek van Duma Automotive, welkom. Vandaag hebben we iets heel bijzonders. Althans voor mij ook een primeurtje. De sleutel zegt het al een beetje. De Nissan GT-R, jawel. Een van mijn droomauto's. Eindelijk heb ik hem een keer in bezit. En flabbergasted ben ik. We gaan ook een klein videootje maken. Ik ben maar alleen, dus we gaan doen wat we kunnen. Een klein reviewtje. Even kijken hoe die beleeft, hoe die voelt, hoe die klinkt. Is het echt zo gaaf? Ja, het is echt zo gaaf. En ik ga jullie meenemen. Dus knijten gezellig. En tot zo. Supercar, hypercar, het is nog een supercar. Eigenlijk best wel grootjes. Maar natuurlijk wel een hoop herrie, dat hoort erbij hè, met zo'n ding, maar het is eigenlijk prima te doen. Nee, het is wel een beest van een auto. We gaan eens even op temperatuur rijden en dan gaan we wat knalshots voor jullie doen. Dus tot zo. Kijk, even de olie opwarmen. Want het is belangrijk met zo'n auto dat je de vloeistof goed opwarmt. Bij iedere auto sowieso hoor, maar zeker met een supercar. Er zit natuurlijk veel motorolie in, dus dat kan een tijdje duren. Dus we gaan even lekker warm rijden. Waarom nou die GT-R? Ja. Ik denk dat het gewoon een heel bruut ding is. En ik was al gek van de 350Z vroeger. Heb ik er ook meerdere van gehad. Het zijn ook auto's die zijn goed in waarde gestegen en terecht. Ze zijn gewoon heel gaaf. Veel leuker dan de 370 in mijn opinie. En ja, dit is een Fast and Furious natuurlijk. Paul Walker. JDM, Skyline. Ja. Het is zo populair. En terecht, want het is gewoon echt bro. Echt, ik heb heel veel pijn in mijn buik gehad de dag voordat we hem gingen kopen of die me niet tegen ging vallen. Hè? Never buy your dream car. Maar deze auto valt niet tegen hoor. Ook als je rustig rijdt, net als nu. Kijk, heerlijk weggetje. Zonnetje, polderweggetje. Heerlijk geluidje op de achtergrond. Volledig automaat. Gaat allemaal makkelijk. Maar als je wilt, dan zit er nog 670 pk onder je voet. En niet normaal hoe dat van zijn plek gaat. Ik zal uiteraard even filmen voor jullie, maar het is gewoon vet. Gewoon vet. Dat is de enige reden dat je de auto moet kopen. Je schrijft geen donder af. Dus fucking snel. Bizar snel. Het is super uniek. Het is heel duurzaam. Nee, ja. Hij gaat lang mee, dus zeker. En je moet heel veel tanken. Dat is wel een nadeeltje. Maar...
beschikbaar. We vragen 74.000 euro, of net geen 74.000 euro. Het is een youngtimer, dus dat houdt in dat je tegen 35% bijtelling over de fiscale waarde kan rijden. En geheel zakelijk, ja, zakelijk rijden in een GTR. Hoe vet is dat? Hier in de polder met de zonsondergang en dan besef je toch wel goed hoe goed je het hebt in het leven, dat je dit allemaal mag doen en kan doen, dat er veel mensen zijn die dat niet kunnen en die ik overigens altijd het wel gun, hè? Dus het blijft dromen, dus af en toe is rijden niet te vaak, anders gaat het misschien al rennen, daar ben ik bang voor. En vooral genieten. Vond je dit een leuke video? Doe dan even een like of deel hem even. Dan ben je helemaal een topper. En wil je het vaker terugzien? Doe dan even een commentje schrijven. Wat we misschien ook beter kunnen doen. Misschien moet ik eens een cameraman huren, maar we proberen maar wat. Dankjewel. Doei doei.